Luc, nummers dus met naar die repetitieruimte. Wie gaat dat dan aan toe? Wie komt zo'n nummer tot stand? Ja, we repeteren bij Paul zien elders in de kelder. Maar dan is het inderdaad zo, bijvoorbeeld Paul die had een idee van een nummer. En dat kan een tekst zien met een klein melodietje erbij. En eigenlijk, ja, de Paul duidt het dan een keer voor eigenlijk aan ons. En dat is spannend. En dat is spannend, want we zitten dan heel erg goed te luisteren van, ik kan dit wat zien inderdaad. Maar wieso is het spannend? Omdat ze bang is dat ze misschien zeggen van, Jezus Christus, Paul. Ja, dat is dag. Ja, ook. En daar is er heel lang op gewerkt. En ik op de bühne vind ik het wat minder lastig, maar het is dan ook iets heel persoonlijks wat ze blootgeeft, zeg maar. Ik schrijf mijn nummers en de jongens kennen me allemaal wel goed. Dus ik denk dat ze dan ook wel een idee hebben wat over gaat. En dat vind ik altijd wel heel erg spannend. Ja, Paul geeft ook altijd wel even een beetje een richting in wat het nummer inhoudt, wat het voor gevul bij in ieder geval het nummer heet. En als ze dat één keer het laten huren, dan gaan we vervolgens met de band eigenlijk proberen dat al invulling te geven om er echt een nummer van te maken. Ja. En gaat dat snel dan? Ken heel snel gewoon, ken ook heel lang duren. Het is heel wisselend. Sommige liedjes die stom meteen. Ja, ik ga gewoon zeggen, 2 jaar heb je over deze plaat gedaan, volgens mij. Ja, dat mag natuurlijk, daar zijn geen regels voor, maar ik kan zo ook zeggen, nou. Nee, ja, dat heeft even gedoord. Ja, dat zeker. Maar ja, weet je wat het is? We werken allemaal erbij. We hebben nog een baan, we hebben nog andere hobby's. Maar ik denk, we hebben al 2 jaar lang ook keihard aan die plaat gewerkt. Er stond 10 nummers op de plaat. Ja. En voordat die 10 nummers zo gekomen zijn, ik denk dat we wel 20 nummers in totaal hebben gehad, waar we echt aan gewerkt hebben. En uiteindelijk ga je er een beetje in schrappen en komt ze uiteindelijk tot die 10 nummers die nu op de plaat zijn gekomen. Maar voordat dat zo is, dan best wel niet het weer. Ja. Kent ze de plaat in 1 woord omschreven of 1 zin? Wat is de gemene deler? Ik denk wel een vrolijke plaat met een wel een boodschap. Ja. En er zitten echt arrangementen in. De muziek is echt goed gedacht, vind ik zelf. Ja, we hebben ook wel dukker het woord magisch gebruikt. Dat er wel veel speciale dingetjes in zitten. Van geluien of wie is dat? Extra melodietjes. Wat voor ons de plaat magisch maakt. Ja. En hoe zit laat ik het zo zeggen, hoe zit de ontwikkeling zeg maar, van de band als ze deze plaat, deze nummers, als ze die vergelijkt met wat jij voor maakte? Ja, niet dat dat radicaal anders was, maar zit je volwassener geworden als band, als muzikanten, of juist niet? Of, wie verhelt zich dat? Snap je wat ik bedoel? Ja, ik snap wat ze bedoelt. Ik denk dat we altijd wel al muziek wilden maken met een boodschap erin. Ik vind dat mensen als ze naar ons luisteren, moeten ze al de muziek mooi vinden, maar voor iedereen die er op zoek heeft, moet er nog wat dieper in te vinden zijn in de liedjes. En dat is denk ik nou heel erg goed geluk. En ik denk dat we ook gewoon muzikaal gezien allemaal vooruit zijn gegaan, dat merk je in de opnames en alles. Ja. En we zien nog dichter bij elkaar gekomen. We weten allemaal precies elkaars plek in de muziek, elkaars krachten nog beter te benutten. Ja. Dus hij is wat volwassener, ja. Echt dus zou je ook eens kunnen zeggen, nou een paar jaar, het is echt van je kort op elkaar gekomen, een nog eens dat het dus weer hoe elkaar gaat. Leuk, krijg je andere interesses, gewoon misschien ergens anders werken of studeren. Het groeit allemaal uit elkaar. De ene krijgt een kind, de andere krijgt een vriendin. Wat het niet ziet zitten tot man lief altijd maar aan het repeteren is. Ja. Maar daar is geen sprake van. Nee, ik weet niet wie het geeft dat ervaart, jongens, maar ik heb het idee dat we de laatste tijd en de laatste plaat eigenlijk nog ik vind het leukste van alles tot nu toe. Oh ja, eigenlijk. Ja, we zorgen ook wel dat het voor onszelf ook leuk blijft. Ja. Af en toe moet er ook natuurlijk een vergadering aan zitten en de Nederlijn muziek maken is. Maar dan proberen we wel ook allemaal de neuzen dezelfde kant op te hebben. En dan, zolang we er allemaal dat plezier in hebben wat we er nu in hebben en samen dat resultaat willen maken van zo'n mooie plaat, dan is het altijd goed, denk ik. Nou ik wakker ben, het de nieuwe plaat uitgekomen op CD en LP. Ja, klopt. Ontzettend leuk. Wat voor beter eigenlijk? Nou ja, de LP is duurder, hè, dus daar hadden we meer dus die moeten er leuk kopen. Nee, ik denk toch, weet ik niet eigenlijk. Bij aantallen is de CD wel meer verkocht, maar ja, het was voor onszelf ook gewoon ontzettend tof om zo'n plaat, om zo'n LP in de hand te hebben. Zelf te hebben. En of dat dan wel of niet beter verkoopt, ja,
Dat maakt eigenlijk niet zoveel uit. Maakt ook niet Mm. uit. Het is gewoon keitof. Ja, dat is waar. Hey, en voor me nog het heel erg leuks. Je gaat de leuks bekendmaken, hey, in Cultuurcafé. Vinden we erg leuk. En je gaat namelijk een tour maken. Ja. Maar een bijzondere tour. Een hele bijzondere tour. Wat voor tour? We gaan proberen de intimiteit en het doens bij het publiek te komen. En we gaan een hoeskamertour doen door Limburg. Dus we gaan... Te gek. Mensen hebben zich kunnen opgeven. Het opgeven is nu gesloten bij deze. En mensen hebben zich kunnen opgeven op onze site. En de kans was dat we dan in die hoeskamer komen spelen de komende periode. Oké, maar dat wordt wel krap, denk ik. Want de band alleen al zien 7 maanden. Klopt, het moet niet een heel klein flatje zijn. gezellig. Ja, het gezellig. Ja, jullie goed. Wat Wat ontzettend leuk. En door gans Limburg. Dus niet alleen de Ja, we hebben Venlo en geprobeerd, omstreken, gewoon. dus tussen we hebben echt een hele hoop aanmeldingen gekregen, maar toch door Limburg verspreid. Jij noemde er een schat. Heb je het Lieske Vurdig liggen? Of is We het hebben een gedaan? Lieske Vuggels liggen, dus Luc, goeie. Ja, gewoon hem nou erin gooien of wachten we nog heel even Was ze wel, als het maar mich niet Ja. doet. om de spanning nog wat erin te Dat halen. is wel leuk, hè? Was ze wel. Wel de spanning nog even erin halen. Dat we het later dit oor doen? Ja. Oké. Ja. Gewoon voldoen. Dan loop heel rustig op het gemaakt terug naar op plek. Je gaat het komende, nou ja, het is nog een dik half uur. Nog 3 nummers voor een spelen vinden we heel leuk.